Nou, het is maandag en nu verlaten we weer Jelmeland. En dit was de prettige camping met een leuk huisje. En dan gaan we richting Sauda. Nou, we pakken straks de ferry naar Nesvik aan de overkant. Maar eerst onze voorraden weer aanvullen. Bij de extra. Alles is op. En gisteren was alles dicht, het was zondag. Dus we gaan eerst boodschappen doen. Daar is de camping. In het groen. Nou, we gaan ontbijten aan de overkant, omdat het een beetje regent. En we hadden vanochtend geen brood nog, want zondag waren de winkels dicht. Dus we gaan hier ons ontbijtje maar opeten. De veerpont was gratis. Die gaat om de 5 minuten heen en weer. En nu zijn we weer op weg, richting Sauda. Daar zijn we begonnen met de veerboot. Nu gaan we langs het fjord, langs de 13 richting het noorden, richting Odda. Maar dat is voor morgen. Als het goed is stonden wij daarboven gisteren. Fietspad. Andere kant is ook mooi.
Sauda. Maar we gaan eerst nog naar een waterval kijken. Wauw. Zo. Trappetje naar de waterval. Nou, een hele lange trap naar boven. En dan heb je ook wat. Dat is mooi. Ja, dat is mooi hoor. Kijk eens. Dit is de camping in Sauda. Sauda Schoen. Een mooi grasveldje voor de tenten. Mooi uitzicht over de bergen. Een hok om te koken. En de fietsen droog te stallen. En het is hartstikke mooi weer. De zon schijnt. Hier ook nog meer bergen. Voor de rest allemaal caravans hier, geen andere tenten. Dit is Sauda. Het oude centrum van Sauda. Torie. Ja, het ziet er allemaal dicht uit. We volgen nu de 520. Dat is een toeristische route. Gaat bergop naar een hoogvlakte. Het is zwaar bewolkt, maar droog. En mooie watervallen overal. Een heel mooi smal dal, kloofdal. We krijgen nog een toeristische bezienswaardigheid, Almans Juvet. Misschien een waterval weer. We zullen het zien. Er is nog een waterval. Een berghut, zo te zien. Even kijken. Kijk wat dit is. Hier zijn wc's. Overal zijn er wc's. Almans Juvet is een zinkmijn. Lijnschacht. Behoorlijk stijl.
pittige klim. Wordt nog een heel eind. Dan volgt nog een lange afdaling. En dan weer een klim. Nog steiler. Het is gelukkig mooi weer. We zijn bijna boven. De eerste klim. Er komt er nog een. Die is nog zo aardig dan deze. Daar ligt Roldal. We gaan al eerder weer de bergen in. Richting die pieken.
Brain Gletscher. Daar ligt Odda. Waar de camping is. In Odda kamperen we op een bomvolle en erg dure Trolltunga camping. Voor 580 kronen à 50 euro. De voorzieningen zijn wel oké, maar veel te weinig voor zo'n drukke camping. In de volgende aflevering maken we een wandeltocht naar de Boer Brain Gletscher, die op steenworp afstand is gelegen van de camping.